Vamos lá. Podemos? Pode. Presença do Senhor, sem medo. Boa noite a todos. Goedenavond z'n allen. Que a paz do Senhor esteja sobre Mocht de vocês. vrede God seja bij jullie zijn. É uma alegria muito grande poder estar aqui neste púlpito nessa noite. Dat is een zeer grote vrede dat ik aan deze kansel van jou kan zijn. Assim como o pastor Edward compartilhou um pequeno pedacinho da minha história. Zoals Edward een kleine portie van mijn geschichte je verteld heeft. Hoje eu estou aqui porque Jesus me salvou. Vandaar zie ik hier wens Jezus mij gered heeft. E Ele é o único motivo pelo qual eu estou aqui nessa noite. En hij is de enige grond waarom ik hier van jou zie. Eu e o meu companheiro, pastor Caio Alves. Ik en mijn vriend, mijn companheiro, pastor Caio Alves. Esse homem orou muito, por isso que eu fui parar lá em Ribeirão Preto. Deze man die heeft zij gebed en daar wens ik naar de stad gekomen waar ik van jou zie, in Ribeirão Preto. Eu sou de um outro estado no Brasil. Ik kom van een andere estado in Brasil. E me movimentei 600 quilômetros até Ribeirão Preto para estar servindo como um dos pastores e profetas da igreja do pastor Arão Xavier. En ik trok 600 kilometer om bij de kerk te dienen als een pastor en profeet in de kerk van Arão Xavier. E nós carregamos algo assim como o pastor Edward compartilhou com a igreja. So wie dreeuwen op ons wat wie voor de kerk geven willen van jou. Que é o derramar do Espírito Santo sobre as nossas vidas e um ministério de libertação e cura que é através dele, não somos nós. Wat wie dreeuwen is dat wie einfach bidden voor mensen dat zij kunnen vol van Heilige Geest worden. En dat andere wat we zeer veel doen is vrij zetten. Mensen vrij bidden van alle handen lasten wat ze dreeuwen. Dat zijn de dingen wat we bij doen. Só que para isso Blust hem dat. é preciso ter liberdade e intimidade com o Espírito Santo. Dat we dat doen kunnen, maar we gaan dichtbij hem hart zijn met de Heilige Geest. Quantos aqui da igreja já viveram uma experiência sobrenatural com o Espírito Santo de Deus? Hoeveel van de kerk heeft hier al wat evennatuurlijk met de Heilige Geest erleefd? Glória a Deus. Que vocês possam viver muito mais experiências na presença do Senhor. Mocht je veel meer ervarenheid hebben met in de eenvoud Gottes. Muito mais, muito Veel mais. meer. E eu creio que uma oportunidade com um tempo maior, eu vou compartilhar com vocês o meu testemunho, que talvez demoraria uns 3 dias para poder compartilhar. So, vielleicht kann ich irgendwann mein Testimonium, meine Zeugnis mit Ihnen mitteilen, aber das wird wahrscheinlich, wenn ich das ganz vertellen will, 3 Tage dauern. Mas hoje Deus colocou no meu coração uma palavra que eu vou introduzir, porque eu creio que a mensagem que o Senhor colocou na vida do pastor Caio, este homem de Deus, Aber von daher ist so ein Wort, was ich Ihnen einfach geben will, was ich Ihnen mitteilen will, und Lothar wird Pastor Caio zu Ihnen reden. que eu venho caminhando, acompanhando ele nessa trajetória lá em Ribeirão Preto. Und ich rede mit, ich lebe und arbeite mit einem Top dort in Ribeirão Preto. Um homem de jejum e oração. Er ist ein Mann von Gebet und von Fasten. Não há como alcançar o coração de Deus sem jejum e oração. Das ist nicht ein Weg, dass wir Gott sein Hort erreichen können, aber die können lernen können ohne Fasten und Gebet. Quantos de vocês aqui já ficaram 40 dias direto somente bebendo água? Hoeveel van jullie hebben al 40 Tage bloß Wasser getrunken? Eu esperava por essa resposta. Ich warte nur diese Antwort. Porque a vida de um profeta, a vida de um intercessor e de um libertador, Wenn es das Leben von einem Prophet und einer, was ein Anstundungsgebet ist, ela é uma vida de renúncia perante ao Senhor. das ist ein Leben, sich selbst aufzusehen vor dem Herrn. Jesus, assim que recebeu o Espírito Santo, Jesus dann, als den Heiligen Geist geredet, ele foi levado ao deserto. wird nur in die Wüste gebracht. E lá ele foi tentado por 40 dias por Satanás. Und dort wird für 40 Tage von Satan versucht. E essa noite eu gostaria de trazer para vocês exatamente essa ilustração. Und von daher will ich Ihnen gerade das Bild hier verbringen.
Graças a Deus pela vida de cada um de vocês que abandonaram o cativeiro e hoje estão aqui servindo e ouvindo a mensagem de Cristo. Dankeschön an Gott und jeder einer, wer dort Gefängnis, wo ihr in Jail rausgegangen seid und dort ihr von dir den höchsten Gott leben am Deine. Que essa verdade os acompanhe até o fechar de olhos aqui nessa terra. Dat deze waarheid kunnen met jullie metkomen, met deze woorden die u te merken. Até nos encontrarmos na eternidade com Cristo. Met wir uns in der Ewigkeit mit Christus treffen. Mas o detalhe que eu gostaria de trazer nessa introdução Aber das Besondere, wat ik, dat ding wat ik in deze aanleiding wel van jullie te reden is. muitos aqui foram batizados na água, Veel van jullie werden im Water getauft. muitos receberam o batismo no Espírito Santo, Vele van jullie werden im Heiligen Geest getauft. mas é justamente após nós recebermos esta unção, este dom, o dom de línguas, o batismo no Espírito En Santo, dat is krijgt noordem dat we deze goal van Jezus gekregen hebben, de goal van tongen, aan de val van Heiligen Geest te zijn. é que os desafios de cristão começam de verdade. Dan vangen de werkelijke uitforderingen als Christus aan. E eu não digo isso para desanimá-los nem para assustá-los, En ik zeg dat niet om jullie moedeloos maken, maar jullie te vervieren. mas sim para incentivá-los a ter cada vez mais intimidade com Jesus. Maar jullie moed te maken dat je hier dat maar meer gemeenschap, enge gemeenschap met Jezus hebt. Porque assim como a história que o pastor Edward contou, um pedaço da minha vida, En zoals Edward je rood een kleine part van mijn leven vertellen deed. eu fui abandonado pelo meu pai, pela minha mãe. werd verloten van mijn vader, van mijn moeder. Eu tinha tudo para ser um rejeitado, um renegado. Ik had alles om een verloten zijn, een wat grumd te worden, maar twee leven had. Talvez um endemoniado que estivesse caído na sarjeta da vida. Ik weet dat wat zal zijn, een bezetene mens wat irgendwo im Grove liggen wordt. Mas Jesus me encontrou. Maar Jezus heeft mij gevangen. Jesus me encontrou e me Jezus heeft restaurou. mij gevangen. E é graças a esse resgate Dankzij voor dit, dat hij mij uitgevest heeft. que hoje eu sou casado. Vou fazer 20 anos de casado no final desse ano. En dankzij Jezus ik zie van u bevrijd. Ik wil nu 20 jaar bevrijd zijn in beeld. Com a mesma esposa, Ik en mijn vrouw. En met dezelfde vrouw. pai de 4 filhos. Ik zie voeren van 5 kinderen. Eu sou quase um menonita. Ik zie mensen met een niet. Een ditja. E é com essa alegria, En dat is met deze vrede. é com essa convicção de poder estar aqui, En dat is met deze overtuiging dat ik hier van jou bij jullie zie. porque o mesmo Jesus que me salvou Wenn ze dezelfde Jezus wat mij geraad heeft. é o mesmo que resgatou cada um de vocês. Dat is dezelfde wat jeder een van jullie geraad heeft. E é por isso que nós devemos e podemos nos alegrar. En dat is wat we ons moeten gelukkig zijn. Nos alegrar na presença do Senhor. Dat we moeten gelukkig zijn in den Herrn zijn gaan wordt. Eu gostaria de compartilhar um trecho rápido que está no livro de Efésios, capítulo 2, Ik wil jullie van Efezer 2 meedelen. do verso 11 ao 22. Aí, pastor. Van 11 bij 22. Ik wil het lezen op Plotich. Efesios 11, 11 al 22. Vergeet nicht, je werden von Natur uit vergeet nicht, je werden von Natur uit als Nichtjuden geboren. En je worden van die der Menschenhand beschneden sind, der Unbeschnedene genannt. Je werden dan ohne Christus in Gott zijn valt weer je fremd. En wat Gott an Israel vermerkt en toegezegd had, ging je nicht an. Je had nichts te hopen en wären ohne Gott in deze Welt. Aber nu ist das anders. Nu sind je Christen. Je wären weit auf, aber nu sind je durch Christus Jesus zijn Blut ganz nur angebracht. Christus ist uns Frieden. Hij heeft van de beide groepen eingemerkt en de woont doorgebroken die ons tranen deed. Christus heeft in zijn Fleisch dat Gesetz in de Verschriften uit dem Weg gebracht, dat hij in zich selbst kunt van de twee einen neuen Menschen schaffen und dadurch Frieden schaffen. Dat hij ons beide durch das Kreuz in einen Körper mit Gott toebracht
en du daar met de vriendschap een eenmuk. En hij kwam en predigde vrede op bed. Te junt de wit offeren ook te die dich beweren. Der Jesus hat wie alle bed, durch den einen Jes den Weg nach dem Vater. Dann sind je nicht mehr fremde Wanderer, aber Mitbürger mit der Heilige und die Lieder und Gott seine Familie. Der Apostel und der Propheten ihren Grundgebiet ist, worum Jesus Christus selbst der rechte Eichstein ist. Durch den die ganze Bühne taub hält und wost, sodass es für unseren Herrn einen heiligen Tempel gibt. In dem sind die auch die Gebiet, sodass Gott im Jesus seine Wohnung hat. Amém? Amen. Reparem no final deste versículo. Kijk on te laatst in deze vers. Para se tornarem morada de Deus por seu Espírito. Dort je, de laatste vers zegt, in dem zijn je Gebiet, zodat God im Jesus eine Wohnung hat. O Espírito Santo de Deus é fundamental na vida do cristão. De Heilige Geest is grundleggend voor een Christ. Sem o Espírito Santo de Deus a nos direcionar, a nos consolar, nada podemos fazer. Ohne Nada. den Heiligen Geest, dat uns Rechtlinien geven, dat uns treuste wordt, kan we niet steunen. Só que o contexto deste versículo, deste capítulo, Aber de context, de geschichte rond deze vers hier. Deus tocou no meu coração para compartilhar com vocês e abrir este início de pregação para que o nosso pastor possa compartilhar o resto da mensagem. Wat rond deze geschichte passiert, dat is wat mij aangeschiet heeft. En dat is wel wat ik jullie meedelen wil. En dat wordt de ingang geven voor Kaios in de boodschap. Muitos de vocês, assim como eu, assim como ele, porque eu conheço cada detalhe da história dele. Vele van jullie, zoals jullie alle en zoals ook ik, en ook zoals hij, ik wens ik kan jeder part van zijn geschichte. Viveram um passado de dor e de abandono. Je hebben een geschichte van zeer veel weideel en van verlotenheid geleefd. Maar Maar je- verloten worden weer. Mas Jesus os encontrou, Maar Jezus heeft ons gevangen. assim como Jesus nos encontrou. Zoals Jezus ook ons gevangen heeft. E assim como está escrito nessa palavra, En zo is dat in deze woord geschreven staat. nós para o mundo éramos gentios. Wie wir voor de wereld de heiden. Nós para o mundo éramos um ser humano qualquer. Wie voor de wereld, wie wir bloos irgendwer. Assim como eu, Zoals ik vocês. en je. Só que Jesus nos alcançou. Maar Jezus heeft ons erreikt. Jesus nos encontrou. Jezus heeft ons gevangen. E essa palavra diz que pelo sacrifício dele na cruz, En dit woord zegt ons dat daar zijn werk zijn opfer omkreet. nós não vivemos mais Wir leben nicht mehr. com o passado debaixo da lei e das promessas. Wir leben nicht mehr in einer Vergangenheit, wo wir in das Gesetz in die Versprechungen sind. Aonde muitos criam Du, wo viel glaubten. que somente os judeus, os escolhidos, Bloß die Juden, die uitgezocht worden, encontrariam a salvação. worden die Errettung fingen. Mas Jesus nos encontrou. Aber Jesus heeft ons gevangen. E o sangue dele foi derramado naquela cruz. En dat bloed van hem werd uitgegoten aan Janem Kriet. E essa mentira foi anulada. En deze leeneste die werd durchgestrekt. Porque eu e vocês, Wens wie alle. assim como está escrito, não sou eu que estou dizendo, Zoals dat hier geschreven staat, dat is niet ik wat dat zei. nós não somos mais estrangeiros, Wir sind nicht mehr Uitländer. nós não somos mais desiguais. Wir sind nicht mehr, dat wir nicht überein sind. Eu sou brasileiro, Ik ben Brazilianer. alguns de vocês são bolivianos ou de outras origens. Einige van jullie zijn Bolivianos, aber van andere herkunften. Mas vocês sempre viveram dentro de uma cultura que aprisionavam vocês. Maar je hebt in een cultuur geleefd, maar je leeft wat je onder druk, wat je in gevangenis houden deed. O povo judeu vivia aprisionado dentro de uma cultura. Dat Judenvolk dat leeft in een gevangenis in ihre cultuur bijna. Mas Jesus veio e aniquilou essa. Maar Jezus kwam en nam dat gevangenis weg. Aniquilou. Hij nam dat gevangenis weg. E nos tornou iguais, assim como está escrito. En hij maakt ons overeen, zoals het hier geschreven is. Iguais. Hij maakt ons overeen. Porque nós somos irmãos. Want we zijn Geschwister. Irmãos em Cristo. Geschwister in Christus. Co-herdeiros da promessa. We zijn de metoven van zijn erfgoed.
E como co-herdeiros da promessa, En zoals medoven, nós temos que viver uma vida de igualdade. moet we leven dat we evenrein zijn. E o mesmo Espírito que foi derramado sobre mim, sobre o pastor Caio, sobre os pastores que aqui estão, En dezelfde Heilige Geest wordt over mij, over Kai en al de pastores wat hier zijn, over je goed wordt. não é exclusividade nossa. Dat is niet een ding plus van ons. Alguns foram batizados no Espírito Santo, Einzig worden getauft met den Heilige Geest. mas tem algo mais. Aber ohne irgendwas, dat het nog meer kunnen worden. A palavra nos diz que o Senhor e o teu Santo Espírito nos deixou poder e autoridade para expulsar demônios, para curar enfermos. De Bibel verspreekt ons en hij zegt dat hij wordt ons de macht geven, dat we kunnen de kranken heilen, dat we kunnen de boze duivels uitdrijven. Isso está disponível para todos. Dat is voor allen. Só que a primeira libertação, e é por isso que eu trouxe essa mensagem, a primeira libertação que precisa acontecer. Het eerste wo we moeten van vrijgezet worden, is daarin breng ik deze boodschap. Antes de Jesus usar as suas mãos, os seus pés ou a sua boca, Eer dat Jezus die hang in die muil kon brukken, ele precisa libertar a sua mente. moet hij die denken vrijmaken. A sua mente precisa ser libertada em primeiro lugar. Die denken moet aan eerste steed vrijgemaakt worden. E cada um de vocês, assim como eu, entender En jeder een van ons is duurlijk, we moeten verstaan que a mensagem da cruz não é somente para nós que estamos aqui. dat de boodschap van Christus niet plus voor ons hier is. Afinal, Jesus resgatou vocês de um ambiente de dor. Zo, te goede laatst heeft Jezus je van een video uitgereden. Ou eu estou falando alguma mentira? Er reden ik hier antwoord hebben. Jesus os resgatou. Jezus heeft ons uitgereden. Jesus me resgatou Hij heeft mij uitgereden. para que possamos ir e resgatar mais e mais e mais Dat pessoas. we kunnen gaan en meer mensen uitreden. A cruz anulou toda a cultura. De Christus heeft alle culturen te zien zo waar het heen gemerkt. A cultura não existe mais na vida de vocês. De cultuur die jeft niet meer in jullie leven. O que existe dentro de vocês é Cristo. Wat het in jullie bijna is Christus. É a luz de Cristo que tem que brilhar dentro de Dat cada is um de het licht van vocês. Christus wat in jullie bijna moet schijnen. Independente do pregador que vai estar aqui em cima. Dat is een derde prediker is wat hierboven staat. É a mensagem de Dat Cristo. is de waarheid van Christus. Se o Senhor não tivesse me levantado e eu não tivesse saído lá do Brasil, não foi por mim. Want God niet mij woord opgeheven had en hij niet dort van Brazil woord nu weggevoerd zijn. Dat is niet van mij. Foi por Ele. Dat wie van hem. Para que vocês pudessem escutar também de um estrangeiro, assim como vocês eram. Dat je kennen van een uitlander hier, zoals je ook uitlander waren. Que hoje nós somos Dat wie zijn van jou. filhos da mesma promessa através de Cristo. Kinderen van dezelfde verspreking in Christus. E eu creio que o Espírito Santo de Deus já está aqui nesse ambiente. En ik geloof dat de Heilige Geest hier in dit moment is. A questão de ser cheio do Espírito, De zaak van vol van Heilige Geest zijn. assim como eu comentei sobre o pastor Caio, Zoals ik ook even Kaio vertalen deed. é uma vida de renúncia. Dat is een leven van opzij. Nós que temos o ofício de profeta, libertadores, Wie wat wie de arbeid hand van de duinen arbeid hand van profeten en van vrijzater zijn. é uma vida de dedicação diária. Dat is een handgeven, een degelijk handgeven. Quantos jejuns o senhor fez? O pastor Caio já fez mais de 7 jejuns de 40 dias só bebendo água. Pastor Kaio heeft al even 7 maal gefast, voor 40 dagen plus met water drinken. 7. 7 maal. 40 dias bebendo água, jejuando e orando 40 dagen bloos beden en water drinken en niks eten en vasten. por cada um de vocês. En dat heeft voor iedereen verjunt. Essa é a vida de um profeta, de um pastor. Dat is het leven van een profeet, van een pastoor. Quantas noites e madrugadas os pastores de vocês dedicaram os joelhos dele orando pela vida de vocês? Hoeveel nachten heeft jullie pastores je geeft, het knieën je voor jullie te bidden? Vocês não veem, Dat zei je niet.
mas é a oração do justo que alcança o coração de Deus. Aber dat is het gebed van den gerechten wat veel erreikt het. Eu disse no começo Ik zei het am Anfang e vou repetir. en ik wil nog eenmaal zeggen. Para atingir um maior nível de intimidade com Jesus Cristo Dat we kunnen dichterbij in gemeenschap met Jezus Christus zijn. e ser cheios do Espírito Santo, En vol van Heer Jezus zijn. é necessário renúncia. Dan moeten we onszelf opzij. E o pecado habita na carne. En de zonde leeft in vlees. Os prazeres habitam na Dat carne. schijngone leeft in vlees. E não tem como matar a carne sem jejum. En dat je niet anders vlees dood te maken als ohne vasten. Não tem como. Dat je niet anders. Experimentem para começar. Eu não cheguei nos 40 dias ainda, um dia eu vou chegar. Ik zie nog niet bij de 40 dagen je komen, maar een dag waar ik doorheen komen. Já fiz 40 dias, 60 dias me privando de alguns tipos de alimentos, algo que me causava prazer físico. Isso sim já fiz, mas 40 dias apenas bebendo água e orando, ainda não cheguei nesse nível. Wat ik al gedaan heb, is dat ik 40 dagen mal eine soort eten, wat mij zeer schön schmeckt, aufsehe. Maar dat ik ook andere Sachen nog te zien leide, wat mij zeer schön ginge. In gemeenschap met God te vieren voor 40 bis 60 dagen, zo heb ik gedaan. Maar bloos met watervasten voor 40 dagen heb ik nog niet gedaan. Mas não estou nem dizendo que vocês devam fazer isso. Maar ik zei niet mal dat je dat zelf doen. Cada com seu chamado, Jeder met zijn roep. cada com seu propósito. Jeder met zijn ziel. Qualquer coisa pede pro pastor Caio jejuar para vocês. Wanneer irgendwas, dan wordt Kaio voor jullie vasten. Ele vai fazer com alegria. Hij deed dat met vrede. Porque a nossa alegria é servir o povo de Deus. Wens onze vrede is dat valt te dienen. Essa é a nossa alegria. Dat is onze vrede. É por isso que nós nos movemos. Dat is wat we ons bewegen hier zijn. É por isso que nós vivemos. Dat is wat we überhaupt leven. Assim como essa palavra diz. Zoals het woord zegt. O Senhor disse que Ele não faz distinção de pessoas. De Heer zegt dat hij meer geen onderscheid van personen. Nós não devemos fazer distinção de pessoas. We zullen niet onderscheid van personen maken. O nosso Deus não faz distinção de pessoas. Ons God maakt geen onderscheid van personen. Porque o Evangelho de Cristo vai ser anunciado para todos povos, tribos e línguas. Wens het woord God is het wat voor jeder volk in jeder tribu in jeder tong bekend gegeven worden. Assim como vocês foram alcançados, Zoals jullie erreikt worden zijn. o mundo precisa ser alcançado. De wereld moet erreikt worden. Mas para o mundo ser alcançado precisa de pessoas. Maar omdat de wereld kon erreikt worden, braucht dat personen. Então não podemos ser egoístas. So, we kunnen niet eenkoppig zijn. Não podemos ser egoístas. We kunnen niet plus aan ons denken. Que só sabem receber aquilo que o Senhor derramou sobre a vida de cada um. Dat is plus te weten wat jeder God over jeder een van op ons gegoten heeft. Olhe para a pessoa que está do seu lado. Kijk maar naar de personen wat bij die zijn. Você conhece ela? Kent u haar? Se você não conhece ela, Waar u die niet kent, ela foi alcançada através de desconhecido também. dan wordt ze ook van een onbekenden erreikt met het woord Gottes. Porque é assim que Deus trabalha. Dat is dus God schaffen dit. Há mistérios debaixo dos céus Er zijn geheimnissen in deze hemel. que nunca vão ser revelados aos homens. En die worden ons niemands bekend gegeven. E é por isso que nessa noite eu gostaria de incentivar vocês, assim como está escrito em Efésios 2, a partir do verso de número 11. En dan wens wel ik jullie van jou moet merken, zoals het hier in Efeze 2 vers 11 vanaf ons zei. Porque Jesus é a nossa paz. Wens Jezus is ons vrede. E Ele veio para romper com essa separação que havia entre dois homens. En hij kwam om dat te breken wat tussen de twee mensen weer. Em Jesus não existem dois homens mais. En Jezus, je hebt dat niet twee mensen meer. Não existe judeu e gentio. Je hebt dat niet meer Joden en de Grieken. Não existe gordo e magro. Je hebt dat niet een dikke en een derne. Não existe menonita e não menonita. Je hebt niet Mennonieten en niet Mennonieten. Existem filhos de Deus. Je hebt dat kinderen Gottes. Filhos de Deus. Kinderen van God. E é isso que vocês precisam cada vez mais reafirmar dentro do coração de En vocês. dit is wat we iedere dag moeten dalen ons besteden in ons hart binnen. Porque essa obra que começou aqui através da vida do pastor Edward e de sua belíssima esposa, Wens deze arbeid wat hier aangevangen is van Edward en zijn smakke vrouw Heidi,
ela precisa ser ampliada. Die moet geraten worden. Tem mais de 150 colônias aguardando ouvir a mesma mensagem que vocês ouviram. Dat je over 150 kolonieën wordt krijgt deze boodschap hier willen. Eles precisam ouvir essa Ze mensagem. moeten deze boodschap vieren. Mas são cerca de 200 mil. Bij kan je hier tot zijn dicht bij 200.000. Eu perguntei para Edward. En ik vroeg Edward. Em Santa Cruz de la Sierra devem ter mais ou menos 2 milhões de bolivianos. In Santa Cruz de la Sierra zijn ongeveer 2 miljoen Bolivianos. Quando esses 200 mil menonitas forem atingidos, porque já são menos, porque vocês já estão aqui, Wanneer deze 200.000 Mennonieten al erreikt worden, zijn op het zijn niet al weinig wat moet erreikt worden, wens die gaan al een deel erreikt. e os demais discípulos que o Senhor está aguardando? En de nächste jongen wordt God al aan de wacht redden. Depende de mim, Dat is van mij afhängig. mas depende de cada um de vocês. Maar dat is van jeder een van ons afhängig. A volta de Cristo depende de cada um de vocês. Christus zien waar komen, dat is van die en mij afhängig. A mensagem de Cristo precisa ser anunciada de De vocês. waarheid van Christus moet bekend worden van jeder een van ons. E eu não estou aqui para assumir o papel de ninguém. En ik zie hier niet ten jullie een arbeid weg te nemen. Cada um tem a sua responsabilidade perante o Senhor. Jeder einer von uns hat seine Verantwortung für den Herrn. E é exatamente isso que essa mensagem nos traz. En dat is dort wat deze boodschap ons brengen dit. Não há mais divisão. Dat geeft niet meer een trennung. Não há mais separação. Dat geeft niet meer een trennung. Jesus nos trouxe um mandamento, um novo mandamento vos dou. Ik geef jullie een nieuw gebod. Amai o Senhor, o nosso Deus, Dat je den Herrn, onze God, liefde sobre todas as coisas, over alle dingen. mas Oba. amai Aber liefd o seu próximo, die nächsten, como a ti mesmo. zoals die zelfs. Não vou fazer uma provocação, vou fazer apenas uma ilustração. Ik wil niet, ik wil wel nu bloß een beeldspraak reden. Se Jesus hoje entrasse por aquela porta, ou se ele estiver aqui, Wanneer Jezus wordt jaren daarin komen, maar wanneer hij wordt hier man kan zetten. fisicamente, porque em espírito ele está. Wanneer hij hier wordt als körper zijn, maar wens een Jezus is, hij sowieso hier. Se Jesus estivesse aqui na figura do pastor Arão Henrique Xavier, Wanneer hij hier wordt zijn, in de figuur van Arão Henrique Xavier, als de pastor zijn. eu não quero que ninguém levante a mão, eu não estou aqui para constranger ninguém. Ik zie hier geen brug hingen opheven, wens ik wel hier geen wat naam leren. Completo desconhecido. Hij is een ganz onbekende voor jullie. Vocês teriam dado atenção para Jesus? Would je al naar Jezus gecheckt hebben? Geacht hebben? É essa pergunta que eu quero deixar dentro do coração de vocês para que vocês possam refletir. Dat is de vraag waar ik in jullie hart laten wil dat je kunnen nadenken. Se completo desconhecido, assim como o pastor Arão, ou eu, ou o pastor Caio, Wanneer een ganz onbekende zoals Arão, ik, Caio, estivesse sentado ao lado de vocês, wordt bij sie die zetten. qual foi a postura de cada um de vocês no decorrer desses 3 dias? Qual foi aqui? A atitude, a Aber postura. wir die Einstellung fremde Menschen in deze laatste deel. Talvez Jesus já sentou do seu lado. Vielleicht hat Jesus al bij sie die gezeten. Só que essa prisão mental, Maar dat denken, dat gevangenis im denken, que limita a sua visão, wordt die visioen een limit geeft. perdão, limitava. Dat geeft die, dat die limit geven duid. Não limita mais, Dat het niet meer. porque vocês conheceram a verdade. Wenn je de waarheid gekend hebt. E eu só gostaria de trazer essa provocação, Ik wil je plus met dit moed merken. porque a igreja de vocês está avançando para um novo nível. Wenn de kerk van jullie komt een nieuw niveau. Não são 1 ano ou 2 meses, Dat is niet plus een jaar of 2 maanden. são 7 anos. Dat zijn 7 jaar. E virão mais 7. En er waren nog waren 7. E mais 7, mais 7, mais En 7. 7 waren 7 waren 7. E vocês precisam ter essa mentalidade de Cristo, En je moet dit denken van Christus aan. que não é sobre cultura. Dat is niet even cultuur. Na cruz do Calvário, toda a cultura foi anulada. Im Kreuz van Golgotha wordt alle cultuur twee gemerkt.
E é por isso que nós estamos aqui. En daarom er vi vandaag hier. Talvez Jesus esteja sentado do seu lado. Vielleicht zit Jezus nu krijgt bij die. Qual foi a sua atitude? Want we dienen aanstelling. Libertação de mente. Wie gebruiken bevrijding van het denken. Para receber no coração Dat we hem hart kennen. o Espírito Santo de Deus. Den Heiligen Geest van God. Deus abençoe a Mag todos God je vocês. zijn. Obrigado. Dank je. Glória a Deus. Boa noite, igreja. Geloofs kerk. Vocês estão felizes com Jesus? Zij vrouw met Christus? Sim? Ja? Então bate palma e faz barulho para Jesus. Dan hebben we zij klatschen en geluidsmerken voor Jezus. Ah, pode ser melhor, pode ser mais forte. Beste lieden. É Ele o nosso Salvador. Hij is ons redder. E essa festa de 7 anos, Ele é o principal motivo da nossa alegria. En dit verhaal van 7 jaar is de grootste grond van onze vrede. Eu quero agradecer por cada palavra que o pastor Daniel Eda falou sobre a minha vida aqui. Ik wil dankzij zijn voor Daniel, wat over jeder woord wat hij over mij gezegd heeft. Porque ele é um grande homem de Deus que eu admiro muito e Want hij is een man Gottes wat ik zeer bewonderde. é uma resposta de oração mesmo, de estar no nosso meio, de estar caminhando do meu lado hoje. Want hij is in de gebedserhering en dat hij beziet mij wandelen dat, aragonen dat. Eu quero agradecer também Ik wil ook dankzij zijn. o pastor Edward e a pastora Eite, Ik wil ook Edward en Heidi, pastores, dankzij zijn. pastor Arno e a pastora Verinha, Pastor Arnon, pastora Verinha. pela oportunidade e por tudo que eles fizeram aqui. Eu quero agradecer de poder estar aqui junto com vocês. Voor de gelegenheid dat we kunnen hier zijn, dat we kunnen met jullie op zijn. Porque é graças ao empenho, à coragem e à obediência deles que esse projeto está caminhando em passos largos. En wens truheid dat zij leven hier gepland hebben, is door wens dat deze arbeid een grote schritt verder weg gaat. Nós viemos do Brasil e somos muito bem recebidos aqui e eu agradeço muito por isso. We zijn van Brazilië gekomen, maar we zijn hier zeer goed opgenomen worden en ik zie God zeer dankbaar daarvoor. Vejo muita admiração pelos jovens da Torte, principalmente, que a gente teve um tempo junto, e de cada irmão que cruzou com a gente nesses dias. Ik heb bijzonders gezien voor de Torch ons bewonderd hebben, wenn we met een tijd verbracht hebben en waar we kunnen ons taub leven leren en ook een twee andere van jullie wat we taub geweest zijn met deze deel. Mas eu quero deixar um recado para vocês, que essa admiração e esse olhar, esse carinho que vocês tiveram por nós, Maar ik wil jullie zeggen dat dit bewonderen wat je aan ons gehad hebt, voltem todo esse amor em dose dupla, em porção dobrada para eles. mocht dit bewonderen, deze lief wat je ons geschonken hebt, een dubbelte portie terug van ons naar jullie komen. Porque quando nós viemos em uma missão assim, a gente entrega só uma sobremesa, mas quem traz o alimento todos os dias são eles. Wens van wie van zijn missie is dit komen, dan geven jullie plus den poster, plus dat schijnste. Maar die mensen wat met jullie allemaal zijn, die geven jullie zaken iedere dag. Então eu quero pedir para vocês uma grande manifestação de palmas, de aplausos, de gritos, de assovios para cada um deles. En ik wil jullie zeggen dat je voor deze leiders, wat hier eigenlijk zijn, een grote applaus en een klatsje en een piepen zal geven. Como o pastor Arão disse hoje cedo, se não fosse eles, isso aqui não existia. Zoals Aaron van de al zei, wanneer het niet am eind ging, dan wordt deze kerk niet zijn. Eu quero glorificar a Deus pela vida do meu pastor, que é um pai, que é um profeta, é um homem de Deus na minha vida. En ik wil God dankzij zijn voor de pastor Aaron, wat hij voor mij is. Hij is een voerder voor mij, een profeet voor mij, en hij is een voerder voor mij. Dankzij. E que tem aberto caminhos para a gente poder cumprir com o nosso chamado, com o nosso propósito. En die heeft wij opgemerkt dat wij kunnen dat doen wat ons ziel im leven is, en wat het zweig in ons leven is van deel. Então honrem as pessoas que abrem as portas e que providenciam e que dão oportunidade para você viver o seu chamado. Zo wat ik jullie zei, wel eer de personen wat ram jullie zijn, wat jullie de deur en de mail opmerken, jullie de mogelijkheid geven dat je wel ze kennen. Porque hoje também eu posso falar, como o pastor falou ontem, a maior alegria que eu tenho na minha vida é estar aqui
falando de Deus para pessoas. Wens vandaag kon ik zeggen, mijn grootste eer en vrede is dat ik van God reden kon te personen. Esse é o meu chamado, meu propósito Dat de is vida. mijn roep en dat is mijn zweig op deze eer. É isso que eu faço sem olhar retorno algum financeiro. Dat is een ding wat ik doe, ohne dat ik irgendwas financieel erwarte om te krijgen. Amém? Amen? Quem está comigo, diga amém. Wer met mij is, kon amen zijn. Amém, glória a Deus. Abra sua Bíblia no livro de Atos, capítulo 2. Merk die in de Bibel op in Apostelgeschichte kapitel 2. A gente vai ler do 1 ao 4. We waren van 1 tot 4 lezen. Pode ler, Edward. Ou quer que eu leia? Você vai lendo. Pode ler? Como você quer. Então pode ler. Ik wil lezen. Apostelgeschichte 2, vers 1 tot 4. Aus der Pfingstdag dann kwam, werden sie alle op eine Stelle taub. Und plötzlich hielten sie aus ein Sturm, eine rüschende Geluid vom Himmel, so dass im ganzen Haus zu hören wir, wo sie sollten. Dann sagen sie auf einmal Zungen aus von 4 und die sahen sich ab jeder ein von an. Sie wurden alle mit den Heiligen Jesus gefüllt und fingen an, in andere Sprachen zu reden, nur noch aus der Jesus an das Mehrlichmürk. Você não veio apenas para uma festa de aniversário de uma igreja. Du bist nicht bloß zum Fiesta von Anniversario gekommen von einer Kirche. Deus manda eu te dizer que você veio para um encontro que vai incendiar a sua vida espiritual. Wat Gott sein Zweig erst dort in diese Kirche anstecken kann mit jährlichen Feier. Que depois desses dias que nós passamos juntos aqui, o seu olhar para o Espírito Santo nunca mais será o mesmo. Und dort, nur dem dort wie diese der auch hier mit den Töpfen gewesen sind, dort jün kicken Heiligen Jesus, niemals mehr dort selber erst. Hoje o céu está aberto sobre esse lugar e quem acredita, dá glória a Deus. Und von der aus der Himmel ob über diese steht und wer dort glaubt, kann Gloria a Dios sein. O Espírito Santo ele já está aqui no nosso meio. Der Heilige Jesus ist all hier in unserem Mitte. Eu sinto uma graça de Deus aqui nesse lugar. Ich fühle eine Gnade von Gott in dieser Stadt. Poder e autoridade do Senhor me manda eu te dizer. Du hast die Kraft und die Autorität Gottes, in dem merkt dort ich die sagen soll. Que todo sobrenatural que você viveu na sua vida até hoje, Dort alles Übernatürliche, was du in dein Leben von dir gelebt hast. não é nem a sombra do lugar que ele quer te levar ainda. Dort ist nicht mal die Schote von der Stadt, wo er die hembringen will. E assim como o pastor Daniel bem disse, Und so ist Daniel gesagt. você precisa entregar mais para receber mais de Deus. Wie moeten mehr aufgeben, omdat die mehr terugkrijgen von Gott. Porque quanto mais você busca, mais você recebe, mais você encontra. Wenn so viel mehr du sicher ist, so viel mehr wirst du finden. É a palavra de Deus que nos promete isso. Und dort ist das Wort Gottes von uns das Versprechen. Aquele que bate, a porta será aberta. Die wir an der klapper wordt, die wordt Aquele que opgemerkt worden. procura, acha. Und die wir sicher dat die wordt vinden. Então não fique Und dann blieb nicht vivendo uma vida ein Leben zu leben, com baixas expectativas. dat du bloß leere Erwartungen hast. Aumente as expectativas do que o Senhor vai fazer na sua vida ainda hoje. Merk die Erwartungen groot wat Gott von dir noch in dein Leben tun wird. Porque não basta viver pensando só no futuro. Wenn so das nicht genug bloß in der Zukunft zu denken. E menos ainda se lamentando pelo passado. Und bloß von der te eten von het Feierleben. O que nós temos de mais importante na nossa vida Das Wichtigste, was wir in ons Leben haben, é o aqui e o agora. das ist das hier und das nu. Porque em qualquer lugar do mundo, em qualquer tempo que você tiver, Wenn es in einer Stadt von der Welt, wo du kannst sein, e você parar para refletir, und wenn du dann nur denken das, onde eu estou? wo sehe ich? É aqui. Ich stehe hier. E que horas são? Und was für eine Glockenzeit ist das? É agora. Jetzt nu. Então não importa de onde você veio. Das ist nicht von wo du kommst. O que importa é o que você vai entregar para Deus hoje. Das Wichtige ist, was du Gott von dir geben wirst. Eu também vim de uma família muito difícil. Ich bin von einer sehr schwierigen Familie gekommen. Tive muitos problemas com meus pais, talvez vocês também tenham. Ich habe sehr viel Troubles mit meinen Eltern gehabt, vielleicht habe ich das auch. Presenciei agressões entre meu pai e minha mãe. Okay. Eu vi meu pai batendo na minha mãe. Ich habe gesehen, was mein Vater mal für Chile reden. Eu vi meu pai tendo filhos fora do casamento. Ich habe einen Vater gehabt, was Kinder hat, Büter der Eier. E isso me levou a ter uma juventude muito revoltada. Und dort habe ich gemerkt, dass ich mich sehr anstelle. O Espírito Santo me manda te dizer essas coisas.
En de Heer Jezus merkt dat ik je deze dingen vertalen doe. Porque talvez a minha cura pode ser a sua cura. Wens vielleicht kon mijn heilung ook dine heilung Talvez o worden. meu exemplo pode te levar para outro nível. Vielleicht kon mijn bijspel die naar een ander niveau brengen. A minha adolescência foi com tanta revolta que eu me envolvi com álcool, com drogas. Mijn diensttijd dat weer zo jeen aan dat ik met alcohol en drugs te doen had. E quanto mais revoltado eu ficava com a vida, mais tragédias a vida me devolvia. En zoveel dollar ik jeen aan in dit leven, weer zoveel dollar bij deze zaken komen in over mijn leven. Quanto mais bravo eu era com a vida, Zoveel dollar ik weer met het leven. mais brava a vida era contra mim. Zoveel dollar weer het leven met mij. Então eu quero te chamar para o primeiro recado que eu tenho para te dar hoje. Zo dan wil ik je van jou dat eerste ding zeggen. Entregue amor, Je hebt de lijf que receba amor. en krie lijf. Porque quem planta vento, Wenn wir Wind planten het, colhe tempestade. dat krijgt storm. E durante minha juventude eu fui colhendo essas coisas. En in mijn jugendtijd heb ik zo'n zaken gearmd. E declarando só coisas ruins. En ik deed bloos deze zaken uitspreken. E tudo que poderia acontecer de ruim com um jovem, En alles wat buiten kan uitkomen met een jugendliche, foi acontecendo comigo. dat passiert met mij en mijn vader. Agressões, abusos, Toen mij werd misbruikt en dat mij werd slecht behandeld. prejuízos, roubos, Ze hadden prejuízos. assaltos. Eu fui assaltado várias vezes. En ik werd assaltado, ik werd bestolen een paar maal. E tudo isso por falta de sabedoria. En dat we alles dat ik niet wijsheid had. Porque quanto mais coisas ruins aconteciam comigo, Wenn zoveel meer slechte zaken met mij passierden, mais coisas ruins eu declarava e tinha atitudes nesse sentido. zoveel eure zaken spreek ik u uit en die komen waar twee. Até chegar ao ponto. Dat het naar een punt komt. E essa é a primeira vez que eu vou falar isso aqui. En dat is het eerste maal dat ik dat hier wil Nunca zeggen. preguei isso na igreja. Ga dat nog niemand in de kerk irgendwie gezegd. Poucas pessoas sabem do que eu Dat vou zijn falar. weinig personen wat dat weten. Mas hoje, antes de vir para cá, o Espírito Santo me visitou no meu quarto En van die als ik hier weer dan bezagte hij Jezus mij in mijn stoel. e disse para mim assim: fala para eles En die zei te mij, ik zal jullie zeggen, que entre eles, dat een eind, talvez você seja o pior dos pecadores que já teve. dat een eind, du best vielleicht de eerste zonde je was, wat du al je was. Porque algumas pessoas aqui Wenn es einzige Personen hier, se sentem indignas, impuras, die fühlen sich unwürdig oder unrein. incapazes. Und sie fühlen sich nicht fähig. Mas assim como Paulo disse, Aber so ist Paulus sagt, e ele mesmo se colocou como o pior dos pecadores. und er stellt sich an aus den Äußersten von der E Sünde. depois a Bíblia foi dizer que ele se tornou o maior dos pregadores. Und dann sagt die Bibel, dass er war der Geradste von der Prediger. Assim como Deus transformou a vida de Paulo, transformou a minha, eu declaro em nome de Jesus que vai transformar a sua essa noite. Zoals Paulus mijn leven, Gott mijn leven veranderd heeft, van Paulus zien, zo wordt hij ook dien leven veranderen. De Deus não se zomba. Von Gott lief je niet om. Gott lief je niet Aquilo om. que plantar, Dort wat wie planten, certamente colherás. in de tijd waar we dat ernten. E eu nessa minha revolta, entre os 19 e 20 anos, En ik met mijn geen onzijn, als ik 19 jaar ongeveer weer, vivendo uma vida voltada para festas, para drogas, para bebidas, dat ik een leven had wat hij heeft hier voor drugs, voor fiestas voor drinken, adultérios. seks aan. O que poderia acontecer de pior na vida de um homem aconteceu. Dat ooit wat in een man zijn leven passeren kan, passiert mij. Eu fui roubado várias vezes quando eu era jovem. Ik werd meermaal bestolen als ik een jugendlicher weer. E eu falava assim: En ik zei het zo, agora que eu cresci, nu zie ik groot geworden. que eu tô mais forte, En nu zie ik er sterker als zij. o dia que alguém vier me roubar de novo, Wanneer nog een aan mij wordt bestelen komen, eu vou matar. ik word doodmerken. Eu não aceito mais. Ik kon het niet meer aannemen. Então o que eu quero te trazer de mensagem essa noite En de boodschap wat ik je brengen wil van jou zo is é que o poder da sua língua dat de kracht van die tong, pode te levar para o céu die kan die naar de hemel brengen, ou para o inferno. maar naar de hel. Anos depois,
jaren later. Eu nem me recordava mais que eu declarava essas coisas na minha juventude. Wist het niet, had ik me niet mal meer denken dat ik deze woorden hätte uitgesproken had in mijn jugendtijd. Até um dia que eu fui assaltado no trânsito. En bij een dag was ik man de voetja assaltado werd, bestolen werd. E eu atropelei o assaltante. En ik kom op den wat me overvallen deed op. E ele morreu. En hij stierf. Isso me fez Dat maakte me sentir a pior pessoa que já existiu na face da terra. dat maakt me zo veel dat ik de ergste mens wie wat op deze aardbol al gegeven had. Talvez você se sente impuro, Vielleicht willst du die anrennen, infeliz, incapaz. dat du die angleichlich en unfähig fühlst. Talvez você se sente um injustiçado. Vielleicht willst du, dass du unrecht behandelt worden bist. E eu me senti assim. En ik voelde me ook zo. Até chegar um dia que a minha própria mãe me disse: Dat er een dag komt dat mijn ene mami zei, eu tenho dó de você. me deed het leid om die. Porque parece que tudo de ruim que tem para acontecer acontece com você. Wens al het buiten wat het jeft hem geven en irgendwem dat passiert waarschijnlijk allemaal met die. Isso me fez chorar e me trancar no quarto. En dat maakt me dat ik hele tijd een stoof en een andere tijd een thuisluiten tijd. E ali eu tive um ponto de inflexão. En toen had ik een punt waar ik niet wieder kan. É um ponto de virada que a gente tem que ter na nossa vida. Dat is een punt waar dat moet omenderen in ons leven. Falei: Senhor Jesus, não é possível que eu nasci só para sofrer. En ik zei, Herr Jezus, dat is toch niet mogelijk dat ik je moet zien bloos te lijden. Então Deus falou comigo assim: En dan zei God te mij zo você está colhendo o que você plantou. du des bloos aan te wat du al gezegd hast. Eu te dei livre-arbítrio para escolher os seus caminhos. Ik had die vrije wil gegeven dat du willen kunt wat du wist. Mas você sempre escolheu se vitimizar, Maar du hast gewild dat du immer wist de verlierer zijn. se colocar como um perseguido, como um injustiçado. En dat du immer die weer wat aardig behandeld wordt en dat je wat verfalscht wordt. Em vez de agradecer, En er staat van dankzij zijn. sempre está se colocando como o mais sofrido, atacado. Sagst du immer voor euch dat die jeten wordt, dat du immer bij aangerepen wordt. E essa sua revolta só te traz mais dor. En deze jeen aan zijn, dat brengt die bloos nog meer video. E aquele foi um dia que eu entendi En dat we die dag waar ik verstaan kan. que tudo que eu buscava na vida Dat alles wat ik in mijn leven zeker deed. era para preencher um vazio. Dat we het hem de laadje vallen. Que sim, pode ser verdade, muitas coisas ruins aconteceram, Ja, ik weet, er zijn veel slechte zaken passiert. mas que só Deus poderia curar aquele vazio. Maar bloos God kon dat laadje heilen. Agredir as pessoas não vai encher esse vazio. Dat die mensen wat niet deze laadje steeds heilen. Se vitimizar, se colocar como uma pessoa, a pior pessoa da terra, não vai preencher esse vazio. Ook wanneer du einmal die ons om met je talen, dat du de verlierer bent, dat wordt niet deze laadje steeds vallen. O que vai preencher esse vazio é o Espírito Santo de Deus. Wat deze steeds vallen wordt, is bloos de Heilige Jezus Gottes. E eu fui procurar En ik zag durante muitos anos em outras religiões, em outros lugares. in vele jaren in andere religionen, in andere geestelijke steden. Visitei espiritismo, várias outras religiões. Ik bezag zotons aanbeden en vele andere religionen. Mas Oba, eu quero te falar, ik wil die zeggen. eu conheço o budismo, Ik ken den boeddhisme. conheço o espiritismo, Ik ken de zotons aanbeden. conheço pessoas idólatras Ik ken zo'n wat beelden aanbeden. que se curvam, se ajoelham, Wat zich knieën doen. se colocam em reverência a deuses. Zij stellen zich jatta en knieën zich verder jatta. Mas eu não encontrei em lugar nenhum, Maar ik kan niet een stedje vangen. assim como eu encontrei em Israel, Zoals ik tot in Israël gevangen uma heb. tumba vazia, Dat ik een laadje graf gevangen heb. porque ele é o único que ressuscitou. Wens hij is de enige wat opgestorven Ele é o único que morreu por mim e Want por hij is de você. enige wat voor ons gestorven is. E não há outro En du hast niet een que ander. dia vai te dizer: Wat die een dag zei wordt. vinde a mim, Kom naar mij. todos que estão Al cansados die wat meid zijn. e sobrecarregados, En overloden zijn. que eu vos aliviarei. En ik wil je tot leeg Ele é o único, Hij is de enige. é o alfa, Hij is de é alfa. o ômega, Hij is de omega. é o princípio, Hij is de aanvang. é o fim, Hij is het é o eind. príncipe da Hij paz. is de Ele é o rei dos reis. Hij is de koning É o van Senhor konings. dos Hij is senhores. de Heer over haar. E ele está aqui essa En hij is noite hier van de service. e quer te tocar, En hij wil die quer ontscheren. mexer na sua vida, En hij
Hij wil in die leven ons Ele quer scheren. transformar Hij wil die veranderen. as suas dores Dine weiden. em exemplo En hij wil de die die vitória. geven. Hij wil die ons para bijstand van ziek glorificar e maken. Te exaltar verheerlijken. o nome dele. De nome van hem. Então eu quero te convidar essa noite. En ik wil die van jou aanloden. Esvazie tudo que você sabe, Dat van jou alles uitloten wat u weet. que você já ouviu falar sobre você mesmo. En wat u al gehoord hebt, wat over die zelfs waar die gereed worden is. E se encha En voorval. daquilo que ele falou sobre Wat você. hij over die gezegd heeft. Porque não importa quem falaram que você é, Mensen ze doen wat over die gezegd não heeft. importa o que você acha sobre você. Dat is doen wat u over die zelfs O denkt. que realmente importa é o que ele disse. En dat is werkelijk wichtig is wat hij zei. Que você é, Wat u best. que você pode Wat u kost. e que você tem. En wat u hast. Porque com Cristo, Wens met Christus. nele, En hem. podemos todas as coisas. Kan we al de zaken. Porque é ele que nos Wens fortalece. dat als hij weer aan Se strijd você acredita, dê uma manifestação a En wat u Deus. dat geloven is, dan bewijs dat. Ele está aqui essa Hij is noite. hier van jou service. O Espírito Santo veio te visitar. De Heer is komt te bezoeken van jou. Ele não nos enviou do Brasil aqui à toa. Hij heeft ons niet vandaan van Brazilië hierheen geschickt. E eu vou profetizar sobre esse lugar. En ik wil bij deze stad Assim como o pastor profetiseren. Daniel já disse, Zoals Daniel al gezegd esse heeft. lugar vai ficar pequeno. Deze stad wordt te klein zijn. Porque vocês vão alcançar Wens ze worden erreiken. os menonitas De Mennonieten. da Bolívia, Van Bolívia. do México, Van Mexico. da Europa, Van Europa. do Brasil Van Brazilië. e até os confins da En terra. met het eind van de O wereld. Senhor vai te capacitar De haar wat die uitmerken. para levar a palavra, Dat moet eruit geven. para orar, Ten beden. para ser um intercessor Dat u was een aanstellingspeler zijn. ou financiador Maar dat u dat met 10 geld was daquilo que o Senhor betonen wat God vai fazer nesse lugar. in deze stad doen wil. Em nome de In Jezus Jesus. die noemen. Curva sua cabeça, feche seus olhos. Door die beën en merkt die uw Eu toe. já vou indo pro final. Ik zie al te laat. Espírito Santo, Heer Jezus. Tu és nossa fortaleza. Du best ons sterkheid. Eu clamo, Senhor, Ik vreeuw, ik schreeuw naar die Heer. vem sobre nós. Kom even ons. Assim como em Pentecostes. Zoals een Jan Pinkster. Que seja visto entre eles Zodat u niet te zijn is. línguas repartidas como que de fogo. De tongen zoals van vier even te zijn zijn. Que toque cada deles. Wat jeder een van eent. E se o Senhor quiser libertar, En wanneer de Heer van jou mensen wel o vrij Senhor maken. tem liberdade. Dan hast u haar de Essa vrijheid. casa é sua. Dit huis is tien huis. Se o Senhor quiser curar, Wanneer u van jou heilen was. envia seus anjos Check die engel. que ministrem cura. Die wordt de heiling brengen dan. Em o nome de Jesus In Cristo, Jezus zijn naam. eu declaro Ik spreek que cada aqui, dat ieder einer hier. o Senhor possa fazer Dat de Heer dat doen kan. de uma forma personalizada Op een ganz persoonlijke weg. o milagre que eles tanto precisam. Dat wunder wat zij zo zeer brokken. Uns precisam ser tocados no casamento, Wanneer iemand ongescheerd wordt. outro no relacionamento com os pais, Maar de andere met zijn gemeenschap, met zijn ouderen. outros precisam de milagre na vida dos filhos. Andere brokken een wunder met ihre kinderen. Por isso eu declaro, Senhor, Dat wens ik nu haar. a sua palavra é poderosa. Dien woord is krachtvol. Não é sobre a eloquência, é sobre o dom de quem prega. Dat is niet wel goed te reden kan waar du Mas predikt. é sobre o poder da sua palavra. Maar dat is de kracht van dien woord haar. E é por isso que eu declaro En dat is wat ik uitspreek. que ainda que você ande por um vale de sombra e de morte, Ook wanneer je juist een tol van hoe dat dood geeft. não tema mal nenhum, Heb geen angst. porque mal nenhum vai te afligir. Wens dus geen slechtheid wat die ons 1000 cairão ao seu lado 1000 worden aan ene zijde e vallen. 10.000 à sua direita, En 10.000 aan de rechter mas zijde. você não será atingido. Maar du was niet gericht worden. Eu não sei para quem eu estou pregando, Ik weet niet voor wem ik preek nu. mas nou. você tem tido medo de entrar nas colônias. Maar du hast angst gehad naar de kolonie te E o varen. Espírito de Deus manda eu te dizer: En de Heer Jezus zegt die minuten zijn. pode entrar naquele lugar Du kost toen aan varen. com
autoridade e Du ousadia. hast kraft en broven. Porque dele, por ele Men zodat voor armen e bijna. para ele En voor arm são todas as coisas. zijn al die dingen. Você tem tido medo Du hast angst gehad. de ofertar e de dizimar na casa do Senhor. Dat du was op van tienen geven God E zijn Deus huis. manda eu te En dizer, God zegt die van u. continue influenciando e financiando o reino de Deus. Door wieder die influence te brengen. Porque eu en dort nunca die vi geld te brengen. justo mendigar pão. Want zij kan nog niemals einen gerechten je E- zijn wat in de broodschlemmen E maakt. tudo que você tem desejado En alles wat u jankerd e hebt. despejado En dat wat u na obra do Senhor, en Jezus die arbeid. Ele vai fazer infinitamente mais na sua vida. En dat wordt hij veel dollar nog in die Agora leven. olha para mim. Nu check naar mij. Aumente as suas Merk expectativas. die erwartungen je rata. Tem uma graça de Deus caindo aqui nesse lugar. Wens du es niet genoeg God is wat hier opvallen. O Espírito Santo vai fazer um De milagre. Heer Jezus wordt wunder doen. Se você ainda tem dúvida no seu coração, Wanneer du nog einmal twijfel in die hart hast. se você é salvo ou não, Als du geraad bent oder niet. se você já tem um lugar reservado no reino de Deus. Wanneer du daar al een stede opbewaard hast. Voor Falaram die erkenning mentiras para Gottes. você a vida toda. De hand die vielleicht belegt het ganze leven even. E você acredita que para ir para o céu é por En obras, du geloofst vielleicht dat om hemel te komen als door werken. é por aquilo que você faz. Dat is wat u deed. Mas eu sou prova viva. Maar ik zie de proef met De mijn leven. que Dat o Senhor não olha os seus pecados. de Heer kijkt niet naar die zonde. O céu não é um lugar de gente perfeita. Dat de hemel is niet een stad van perfecte É um mensen. lugar de pessoas arrependidas. Dat is een stad waar mensen boete gedaan hebben. E se você se arrepender, En wanneer du die boete des, ainda essa noite, nog deze zovens, o seu nome será ligado, wordt die namen geschreven worden. escrito no livro da vida. En geschreven levensbuur. E a sua salvação En die radung será garantida. wordt de garantie zijn. Porque aqueles que amarem o Senhor no coração Mensen die weer in haar leven met haar e hoort. declararem com seus En lábios, met haar tong dat worden, met haar lippen dat worden zeggen. recebem o perdão Die worden de vergeving krijgen. e um lugar no reino de Deus. En de steden im Königreich Gottes. O Espírito Santo, De Heer Jezus, ele está disponível. der is rein. Não é um privilégio de pastores, Dat is niet voor pastores. não é um plus. privilégio de líderes, Dat is niet plus een verrijk van leiders. nem daquelas pessoas que jejuam. Dat is niet plus maar een verrijk van die wat veel vasten. Eu fiz esse primeiro jejum de 40 dias na água que o pastor Daniel falou. Als ik dat eerste maal deze 40 dagen vasten deed, wat Daniel van de reden deed. Porque eu conheço todos os meus pecados Wens ik kan alle mijn zinden. e reconheço todas as maravilhas que Deus estava fazendo e fez na minha vida. En ik kan alle de goede zaken wat God in mijn leven gedaan heeft. E Jesus um dia disse En Jezus zei een dag. que quem é muito perdoado, Wer zeer vergeeft wordt, muito ama. die wordt zeer leven. Quem é muito perdoado, Wer zeer vergeeft Muito wordt, ama. die wordt zeer leven. então quanto mais pecados você carrega, Zoveel meer zijn du trouwens. maior é o amor que você deve entregar ao is de Senhor. leven wat u om Herrn hast. E diante de tantas maravilhas, livramentos En voor zoveel wonderen van bevrijdingen. e milagres que o Senhor En fez wonder. na minha vida, Wat God in mijn leven gedaan heeft. pela esposa maravilhosa que o Senhor me deu, Voor de wonderbare vrouw wat God mij gegeven heeft. pela vida confortável que eu alcancei, Wat dat ik haar kunnen makkelijk het leven krijgen. eu me sentia ingrato, Ik voel me ondankbaar. ingrato Ik voel me ondankbaar. de só buscar o Senhor nos cultos aos domingos Dat ik God nu God zeker moet blus onder zondag om God e te zijn. fazer uma oração antes de comer ou antes de dormir. Maar dat ik moet blus bij de ferm slopen gaan, en ferm eten. Então eu fui buscar na palavra Dan zag ik naar het woord. e no Espírito Santo. En om Heilige Jezus. Senhor, como eu posso te agradecer ainda mais? En ik vroeg, God, hoe kan ik die nog dollar Como eu dankbaar posso zijn? demonstrar o meu amor? Hoe kan ik mijn leven bewijzen? Porque a gente sabe demonstrar o nosso amor Want we weten wel onze leven te quando a bewijzen. gente quer conquistar uma namorada, Want we willen een novia quando krijgen. a gente quer conquistar os nossos pais. Want we vielleicht onze ouderen God krijgen willen. Mas será que você já aprendeu a demonstrar o seu amor a Cristo? Maar hast du vielleicht al een tijd waar du Christus in de leven krijgen kost? E naquela noite o Espírito Santo me disse assim: Dan zei de Heer Jezus tot mij.
E conhecereis a verdade. En je worden de waarheid E a kennen. verdade vos libertará. En de waarheid wordt je vrij A maken. verdade do Senhor está na palavra de Deus. De waarheid van God is in zijn woord Gottes. Leia a palavra de Deus. Lees dat woord Gottes. Então eu vi que os discípulos, os apóstolos, ik zag dat de jongen, dat de apostel, caminhando com Jesus Cristo, dat ze met Jezus Christus op gingen. eles eram confrontados. Ze waren Eles eram confrontados. confrontados Ze waren ingedrukt, joh. pelos idólatras, pelos fariseus, Ze waren van de fariseeën, pelos religiosos, van de religieuze mensen, jene wondgedrukt. porque eles não jejuavam. Want ze deden niet vasten. E um dia Jesus Cristo respondeu assim: En een dag antwoordt Jezus Christus is dit. enquanto o noivo está na festa, Zolang als de brigam nog op een vast is, os convidados não jejuam. dan worden de ingelodenen niet vasten. Mas quando o noivo for tirado, Maar wanneer de brigam wordt weggenomen worden, aí sim jejuarão. dan worden ze vasten. O jejum é poder, De vasten is kracht. te aproxima do Espírito Santo. Dan merkt hij dichtbij van Heer Jezus. E como o pastor Daniel disse, cada um tem um chamado. En zoals Daniel zei, iedereen heeft een roep. Mas Deus, no primeiro jejum que eu fiz, Maar God in de eerste mal wat ik vasten deed, foram 3 dias na água. dat weer plus 3 dagen met water. Eu não era batizado, Ik weer niet mooi getauft, eu não era casado, ik weer niet bevrijd, eu vivia no pecado. ik leefde in de zin. Mas eu buscava santidade. Maar ik leefde heiligheid. E tinha feito acordo com a minha esposa. En ik had een wat bereid met mijn vrouw. E eu não sei para quem é esse testemunho, mas você tem se perguntado Ik weet niet voor wem dit zijn is, maar irgendwer van jullie heeft zich gevraagd. se você tem feito o correto Als je dat rechte gedaan hebt, em estar morando junto, je doet het top leven. ter os prazeres com a sua mulher, Je hebt dat schijngons met die mas vrouw. ainda não ter um relacionamento Maar du hast sie nog niet bevrijd. concreto Dat hast du nog niet vastgemerkt. na palavra do Senhor, Hast du nog niet op het woord Gottes gegrond. abençoado por Deus. Du hast het nog niet van God gezien gemerkt. Então o Espírito Santo falou comigo nesse primeiro jejum, Dan zei de Heer Jezus, en dat is het eerste mal vasten. para ter mais de mim, Wanneer du meer van mij was, você precisa de santidade. brukst du van heiligheid. Busque santidade. Zeek naar heiligheid. E eu vi uma placa que estava aqui. En ik zag dat hier weer een zijn. Santidade é 7 dias da semana, De heiligheid is 7 dagen van de week. 24 horas por dia. 24 stunden de dag. Er is. Dat we dat wat we op een camp horen. Santidade não é um momento, De heiligheid is niet een moment. não é um acaso. Dat is niet plus bij een. Busque santidade. Zeek heiligheid. 7 dias por semana, 7 dagen de week. 24 horas por dia. 24 stunden dag. Isso destravou minha vida espiritual. En dat heeft mijn geestelijk leven losgebroken. E o Senhor me levou a fazer uma abstinência En God heeft gemerkt dat ik kon me weghouden. de 6 meses com a minha esposa, Dat ik 6 maanden niet met mijn vrouw heb komen. sem ter relações com ela. Dat ik niet seks had met haar. E eu já morava com ela já fazia 3 anos. En ik leefde al met haar al 3 jaar. Mas o Senhor falou comigo assim: Maar God zei te mij zo. você quer mais Best u meer de mim van mij ou de você? of van die zelfs? Você ama mais os seus prazeres Gleich u al dat wat die schijn heeft? ou seu maior prazer é estar na minha presença? Is die niet raad tevreden in mijn jeen wat te zijn? Então eu escolhi a presença de Deus. En dan wilde ik me God in jeen wat. E fui para um segundo jejum de 3 dias só bebendo água. En dan weer het tweede maal dat ik vaste deed, plus met water 3 dagen. E nesse jejum, no terceiro dia, En dan vaste, de derde dag, a presença do Senhor invadiu meu carro. wie de jeen wat God is, komt in mijn konen. Eu sentia como se o Espírito Santo tivesse sentado do meu lado. En ik voelde als van de Heer Jezus beziet mij zetten deed. E era tão forte a presença que eu não conseguia parar de chorar e de soluçar. En dat we zo sterk de jeen wordt dat ik niet kon ophouden te hielen. Me veio um temor tão grande En wie komt zo'n grote vacht hebben. que era como se eu olhasse para o lado fosse me fulminar.
Dat is wanneer ik te zien word checken dat ik word op eenmaal wacht staan. amor tão grande que me envolvia, Dat weer zo'n grote lief wat een ramie weer. que é como se ele estivesse em todos os lugares, como se uma nuvem tivesse invadindo o carro. Dat weer zoals wanneer een wolk over mij gekomen weer. E Deus me mostrou En God wijst mij os próximos passos, de nächste Schritt wat ik doen zal. o que eu deveria fazer para buscar mais o Senhor. Wat ik zeker zal om den Herrn meer te zeker. Então eu quero te dizer, irmão, Dan wil ik die van jou zeggen, broeder. faça voto com Deus. Merk einfach een verspreken met hem. Entre no seu quarto, Go einfach in die stof net. que o seu pai vai te encontrar lá. En die voeder wordt zich met die doortrafen. E não saia de lá sem sentir a presença dele. En go niet uit de stof uit, ohne dat u zien niet heen wordt was veilig. Porque eu garanto, você vai sentir aqui essa noite, tá sentindo já. Wens ik weet, ik wil die garantie geven dat u was zien niet heen wordt veilig hier. Mas ele mora dentro de você. Maar hij leeft in die binnen. E foi tão maravilhoso tudo que ele me mostrou, En dat weer zo wonderbaar wat hij me alles wijzen deed. que eu fiz voto com Deus e disse assim: En dat ik een verspreken met God mee kan ik zeggen, is dit. se tudo que eu tô vendo nessa visão, Want alles wat ik in deze visioen zijn doe, que foi tão clara as maravilhas e os milagres que ele me mostrou, dat weer een zin klare wonder wat hij me wijzen deed. acontecer na minha vida. Want dat alles in mijn leven passeren deed. Quando tudo isso acontecer, eu fico 40 dias bebendo só água para te buscar e te Dan glorificar. zeg ik, dan wil ik voor 40 jaar bloos water drinken. Want dat alles passeren deed. En die zeker. E o final você já sabe. En je weet al wat het eng is. Foi muito melhor e muito maior e muito mais impactante do que o Senhor me mostrou. Dat we veel geraad en veel kracht vallen. Als wat hij me gewezen had. 6 meses depois, até então, 6 maanden later, eu era frequentador de culto. Betan wie ik een wat plus naar de kerk voer. Entrava na igreja e saía e pedia para ninguém nem conversar comigo. Ik ging in de kerk neer en voer waar aan de huis en ik wil niet mal gaan dat er met me vertalen wordt. Mas essa visão me mandou para Israel. Maar deze visioen die bracht me dat ik naar Israël voerde. E eu fui batizado no Rio Jordão. En ik was naar Israël in Jordan getoft. Recebi uma palavra de profeta lá no Jardim do Túmulo. En ik kreeg een woord van een profeet daar in den Goede hoe dat grof is. Você vai ser pastor. En die profeet zei, du was een pastoor zijn. Eu falei, impossível. Ik zei, dat is onmogelijk. Tava vivendo em pecado até ontem. Ik heb het gisteren nog in mijn zin geleefd. Acabei de fazer jejum. Ik had nog met Jeroens een lange vasten De gemaakt. parar de pecar com a minha mulher. En ik heb nog met Jeroens afgeheerd dat ik een zin leef met mijn vrouw, of met mijn meel. De purificar meus lábios, parar de falar palavrão. Dat ik afgeheerd heb met mijn tong bij ze weer te zijn. Isso é impossível. En dat is onmogelijk. Eu nem conheço pastores. Ik kan niet meer pastores. A igreja que eu ia, eu nunca tinha conversado com pastor. En de kerk waar ik ging, ik kon niemand niet meer vertaald met een Por isso pastor. eu digo, abrace os seus pastores. Zodat we zeggen, die omarm die pastores. Porque esse amor que eles têm, essa disponibilidade, Wens de lui wat ze hand, deze tijd wat ze hand. não é comum. Dat is niet gewöhnlich. Em muitos lugares, você não pode nem se aproximar de pastor. In viele Städte kon einer nicht mal dichtbij bij een pastoor komen. Eles mantêm uma distância e uma certa idolatria absurda. Ze merken dat ze dat een beetje de mensen wiet afmaten blijven en dat het meestens een aanbidding wordt. Por isso eu digo, reconheça o privilégio que vocês carregam. Door wens ik vult de verrecht wat je eruit doen. E isso me fez acreditar que era impossível dia ser pastor. En dat moet me geloven dat het onmogelijk is dat ik jemals een pastoor worden. Impossível, eu não carrego nenhum talento, nenhum dom, nenhuma habilidade Ik heb geen especial. talent, ik heb geen gave, Hannes. Vivi essa vida toda errada que eu contei para vocês. E nessa época eu já tinha mais de 30 anos. Ik heb mijn leven alle aardig verleefd en ik ben al over 30 jaar dan. Mas quando eu voltei de Israel, Maar als ik van Israël naar huis kom, a minha avó, que é uma senhorinha, aquela do coque, aquela que anda marchando assim, sabe? dan weer door mijn oma, dat zo'n vrouw is in Brazil, wat zich de hoor zo ramdraaien en de had een rak aan en de gonen en beden. Aquela que aponta o dedo e fala, eis que te digo. En zo'n vrouw is wat zij nu den vinger wijzen, ik zei die nu. Ela me viu 20 quilos mais magro porque eu estava terminando esse primeiro jejum de 40 dias. Zij zegt dat ik 20 kilo lichter wie wens het eerste mal weer wat ik 40 jaar gevast had. E ela disse assim, esse menino vai ser pastor. En zij kijkt me en zegt, dit jong wordt een pastoor worden.
E eu falei para ela, é impossível. En ik zei, dat is onmogelijk. Não existe essa Dat possibilidade. geeft niet mal die mogelijkheid. Mas na sequência, Maar doorop, finalizando o jejum de 40 dias, o primeiro, als ik dat eerste mal den 40 dagen vaste te gebracht had, o Senhor falou comigo zei de Heer te mij, e foi em voz audível. en dat we in een heerbare stem, Sou eu que estou falando na boca dessas pessoas. dat als die ik wat in die leven reden doe, Acredite, blijf eraan. meu Deus do céu. E para quem era improvável e sentava no fundo da igreja para não ser reconhecido, En voor een wat op de laatste rij zette, dat hij erkend werd. 2 meses depois disso, 2 maanden na dit, eu estava sentado num auditório que nem era uma igreja, dan zat ik in een zool dat we niet monden kijken. porque eu fui assistir uma palestra En ik voelde checken wou een reden deed. de pastor brasileiro, Luciano, En dat we een pastoor, dat de heet Luciano. que falava de jejuns prolongados de 40 dias. En dus Luciano reed over langere vasttijden. E lendo o livro dele, eu aprendi a jejuar. En zo, ik las zijn boek en met zijn boek leerde ik te A vasten. forma correta. Op een rechte weg. E lá nesse lugar, esse pastor, En doe op deze tijd, die pastoor. ele apresentou o pastor Arão antes de começar. En hij stelt pastoor Aaron voor hij aanvaardt. E falou, graças a esse homem, En hij zei, dankzij te deze man. a vida financeira da minha família, da minha igreja, do meu ministério mudou. En dan zei hij, dankzij te deze man, hij ik zo'n gouden financiële leven excels en onze kerk. Porque através dos ensinamentos dele, Wens zegt dat wat deze een recht heeft. nós mudamos a mentalidade e a forma de enxergar as finanças. Hebben je ändert waar we over financiën checken doen. Nesse momento, o Espírito Santo falou comigo mais uma vez. In dit moment reden hij eerst nog eenmaal met mij. Esse vai ser seu pastor. Tot wat die pastoor zijn. E ele estava sentado na primeira fileira, de boné, com o pé para cima, nesse jeitão assim que ele faz. Die weer met zijn Assim. mats en met zijn feitboeven. Zo zorgeloos is hij daar nog maar Eu zet. bati na minha esposa e falei assim, ele vai ser nosso pastor. En dan zei ik tegen mijn vrouw, dat wordt ons pastoor geven. Ela falou, você tá doido? En dit is het best niet ganz klug. Ele nem tem igreja aqui, a igreja dele é lá em Sertãozinho. En dan zei hij, die heeft niet mal hier in de kerk. Dat is daar in een andere stad waar die in de kerk is. Seja obediente à voz do Espírito Santo. Zie je gehoorzaam naar de stem van Heilige Eu Geest. falei para ela, eu não sei como vai ser, Ik zei tegen hem, ik weet niet wat het wordt zijn. mas o Espírito Santo está me dizendo que é. Maar de Heilige Geest zegt me dat wordt zijn. E na outra semana, En de nächste week. eu fui para Sertãozinho visitar a igreja do pastor Arão. En dan voer ik naar Sertãozinho en ik voer naar pastoor Aaron zijn kerk. E lá um pastor, o pastor Paulo, orou por mim e disse: En toen weer een pastoor Paulo die beet voor mij en zei, você vai ser um pastor. die wordt een pastoor worden. Quando você acredita na palavra que o Senhor traz sobre a sua vida Want die onder het woord geloven is wat God over die leven brengen heeft. e caminha em direção a essa palavra, En die naar dit woord op touw is. milagres acontecem. Dan worden de wunder passeren. Porque o Senhor não vai fazer nada sozinho. Wens de Heer wat niks alleen doen. Ele respeita a sua vontade. Hij respecteert die janker, die willen. Mas Ele tem colocado coisas no seu coração Maar hij heeft van die wat zaken in je e tem falado com você, te dado direções En hij heeft die richting gegeven. que agora depende de você Nu is dat van die afhängig. se movimentar na direção dessas Dat palavras. die was in de richting gaan naar deze wereld. Porque assim você vai viver o sobrenatural. Wens zo was je dat even het natuurlijke leven kennen. Uma semana depois eu estava viajando o Brasil já com o pastor Arão, Een week later al reis ik met pastoor Aaron op even Brazil ram. indo pregar em uma igreja no Paraná. En dan we voor de predigen in de kerk in Paraná. E aquele menino que até então era um ex-drogado, En de jong wat bij dan een extra gebruik weer. trabalhava como motorista de táxi, de En ik aplicativo. schoof dus een taxi voor een Uber voor.
Uma semana depois de obedecer uma palavra de Deus, Eine week later dat ek God gehorcht het. estava sentado no Paraná, numa grande cidade, En ek weer in Paraná in 'n zeer grote stad. sendo servido pelo prefeito da cidade. En ek word bediend van den alcalde van die stad. Foi o momento mais impactante da minha vida até ali. Dat weer betande krachtigste moment van mijn leven. Porque ali eu vi Wens du zag ik. Meu Deus do céu. Ali eu vi que eu deveria respeitar mais os homens que Deus coloca na nossa vida. Toen zag ik dat ik die mannen zal respecteren wat God in onze levens neemt. Porque talvez você tenha convivência com os pastores, com os homens que são ungidos de Deus. Wens vielleicht hast du gemeenschap met de pastoren of met de mensen wat van God gezalfd zijn. Mas esse tipo de honra Op zo'n soort van eer. não tem dinheiro nenhum capaz de revelar. Dus geen geld op eer wat die dat kon bewijzen, openbaren. Só Deus, Bloos God. somente Deus Bloos God. pode fazer Kon dat doen. o prefeito de uma cidade Dat een alcalde van een stad. colocar comida no prato de outra pessoa, Dat ik kon dat eten in dienen van de een um andere servo, persoon. Van een dienaar. de um desconhecido. Van een onbekende. Mas a honra não era porque eu estava lá, era porque ele honrava Dat we niet, dat de eer weer niet meer acte weer. a unção que os pastores carregam. De zalving wat de pastores dragen. Então eu quero te levar a aumentar o nível de honra e de reconhecimento que você tem Zo ik wil die metnemen naar een staat van eer, van onderkenning. sobre a vida dos ungidos de Deus. Van de gezalfde van Herren. O Senhor falou comigo naquela mesa assim: En de Heer zei aan mijn daarste stad. agora você está começando a entender a força da minha igreja, Nu kost u zijn de kracht van mijn kerk. a força das minhas promessas. De kracht van mijn versprekingen. Na minha presença En mijn jeenwoord. é o único lugar que você vai ver Dat is de enige staat waar u zijn was. juízes, Dat u was door prefeitos, en dat u was alcalde zijn. empresários, Dat u was empresário zijn. fazendeiros, Dat u was loonburen zijn. pedindo oração Dat u waren gebedvrouw. e se curvando, servindo En dat u waren zich Pedindo ajuda. No hulpvrouw. para empregados, faxineiras. Dat u waren no de reinmerkers en no de arbeider no hulpvrouw. Porque no reino de Deus Mensen God is rijk. a hierarquia é diferente. Du is de ordnung anders. É sobre a unção que você carrega. Dat je aan de zalving wat u draagt is. Não é sobre o que você sabe ou o que você tem. Dat je niet aan wat u weet, maar wat u has. Eu quero pedir perdão pelo horário. Ik wil je verzeihung vrouw. Nós dat het te lang passamos do wordt. horário. We zijn even een tijdje geworden. Mas Deus mandou falar assim: Maar God zegt zo. se essa palavra falou com você essa noite, Want dit wordt met die gereed hebben van jou zoveel. se você entendeu que o Senhor tocou o seu coração, Want God die hart ongescheerd heeft. eu quero chamar o Ministério de Louvor para subir aqui. Ik wil vrouw dat de band nog verder komt. Se você Want u tem convivido, tem frequentado a igreja, naar de kerk gevoerd bent. mas ainda tem dúvida En u nog maar twijfel hebt. se o seu nome está escrito no livro da vida, Want u twijfel hebt als die naam in levensboek geschreven is. se você ainda não entende Want u nog niet verstaan kost. como viver conectado com o Espírito Santo, Wil je knack leven met een Heilige Geest? assim como os pastores, os líderes ou essas pessoas que você vê orando em língua, sendo batizados, Zoals deze pastores, mensen wat hier om die zit, wordt vol van Heilige Geest zijn en getauft zijn met een Heilige Geest. e isso chama a sua atenção, isso te traz desejo, te traz vontade, En dat merkt die janken, dat wijkt die worden op. mas ainda há uma dúvida: Maar dus nog een twijfel. eu não sei se eu mereço, Ik weet niet of ik dat waardig zie. eu nem sei se eu fui salvo, Du zei, ik weet niet of ik dat waardig zie, als ik eeuwig heb eu ainda geraad. nem tenho certeza se eu já fui perdoado. Ik weet niet meer als ik je raad worden zie. Eu quero te convidar, Ik wil die van jou aanloden. fique de pé aí no seu lugar. Kom, sto op en doe steeds voor je bent.